11 jaar geleden is dit nummerke geboren. Helemaal niks. Afgelopen jaar hadden we weer met de vastelavond helemaal niks. En wat is Limburg zonder vastelavond? Wat is Limburg zonder vastelavond? Helemaal niks. Vastelavond 2022. Na een jaar lang niks hebben te mogen doen. Komen weer vandaag weer uit zonder fatsoen. Wat is Limburg zonder vastelavond? Wat is vastelavond zonder Limburg? Vastelavond 2022. Wat is Limburg zonder vastelavond? Helemaal niks! Wat is nu Hans zonder lepje? Of Johnny Blanco zonder de bank? En wat is Jeroen zonder Loco Loco? En wat is nu Frans zonder zijn putje bier? Weer, Helemaal niks. Helemaal niks. Ja, dat is helemaal niks. Maar dan nog helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Ja, dat is helemaal niks. Maar dan nog helemaal niks. Wat is nu mat zonder Engel en Duo XL zonder Juwies? Wat is het koer zonder Erwin? Zo lekker. En wat is met Piet Graf zonder hemel en nacht? nacht, Helemaal niks. Helemaal niks. Ja, dat is helemaal niks. Maar dan nog helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Ja, dat is helemaal niks. Maar dan nog helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Ja, dat is helemaal